Mie Saksenik van Jan Doortinga. Mie Saksenik. Ik ha een oren helte. Het is mie saxofoon. Hij keert mij binstboeten. Ik liet hem mijn wezen zien. Stadig on is hij met mij vergroeid. Zijn holten waden hol in mijn leer. Zijn eveningen teisters naar de vraat. Naar die. Mijn weemoed had er loten voor. Al mijn verlangsten zie ik in uitwaai teruggedraaid. Biloer de gjalpen trill het koper. Mijn zeft snokje tripke terug. Hij doet het mij, in riege riedels, even dicht, en dicht en hiepen, als het leven trialet. Hier is mijn hart, in rest geritmen, jouwt er wisse ondergrond. We binnen te geren een rhapsody, mij het orkest, dat om je zin is.